How do you do? I thought, na, just me. Hoe kom je erbij om Mout & McNeil te gaan doen? Nou, ik ben gevraagd op een gegeven moment en ja, ik kon daar niet nee op zeggen. Maar ik moet eerlijk zeggen, Willem Duin en Arie Ribbers werden vroeger al vaak vergeleken met elkaar. Ik kan me nog herinneren, vorig jaar heb ik een show gedaan van 50 optredens elke middag. En er was toch zeker wel 2, 3 mensen in de week die zeiden van... Zing je vanmiddag ook nog, Willem, wat heb je grote handen? Dus de mensen die denken toch nog, zijn er enkele mensen die denken... hé, dat is die Willem van toen, weet je wel. Ik heb 3 Duitse tv's en niet alleen ik, maar ik ben dus Mout van Mout & McNeil. En dat is deze maand van start gegaan. En... We hebben een manager, die doet ook Boney M in Duitsland en Egypte en Dubai en noem maar op. Dus als het allemaal een beetje lukt, dan zal er heel veel werk uitkomen, denk ik. Koninginnedag, dat is voor mij... ja, vroeger was het heel erg druk. 5, 6 optredens en nu hebben we de Apeldoorn en we hebben nog eentje in Utrecht. Maar ja... Het was vroeger altijd een beetje business, maar dat kan ik eigenlijk niet meer zeggen. Ik bedoel, als je 1 optreden hebt of 2, is het hartstikke leuk natuurlijk. Maar zo'n Koninginnedag, ach ja, dan moet je toch eigenlijk wel 3 of 4 hebben op zo'n dag.